Ja, we zijn op deze zonnige augustusdag in Heerlen, want hoe run je een theater in coronatijd? En ook hoe bereidt Cultura Nova Festival zich voor hun editie in december? Dit is eigenlijk ook een hele symbolische plek ook voor de andere reactie. Dit is een verlengde kassa. En die verlengde kassa, die is een beetje geënt ook op die 1,5 meter vanzelfsprekend. Maar die staat eigenlijk ook wel een beetje symbolisch voor wat er ook in die kassa daarna gebeurde. Die hebben in de kortst mogelijke termijn uiteindelijk 70.000 mensen moeten gaan vertellen dat hun voorstellingen verplaatst of zelfs geannuleerd werden. Dus ja, wat is er gebeurd na die tijd? Eerst een soort hectiek om, laat ik maar zeggen, de eerste momenten de stoepjes schoon te vegen. Om alles te organiseren. Vervolgens weer te organiseren. Ja. Onze afdeling techniek heeft natuurlijk ook heel veel aan het gebouw moeten doen. En onze afdeling programmering en marketing, die communicatie doen, die hebben er zich natuurlijk ook echt ongelooflijk uitgesloofd om te zorgen dat het publiek ook weer geïnformeerd wordt. Ja. En de programmeurs, ja pas op, die hadden net het programma klaarstaan voor het seizoen 2021. Ja. En dat kon helemaal van tafel. Ja. Dus eerst dat laatste stukje 1920 gewoon van tafel moest omgezet worden. En vervolgens kregen we ook nog een keer 2021. Dat betekent dat wij nationaal en internationaal met producenten, impresario's en collega-theaters de hele agenda's hebben moeten lospoetsen. Alle programma's moeten gaan aanpassen. Eerst wisten we ook niet hoe lang het zou gaan duren. Die 1,5 meter, zoals u zelf zei, die is voorlopig nog niet weg. Hoe ziet dan een najaarsprogrammering voor het theater hier in Heerlen eruit? Die gaan we de komende weken presenteren. Dat is echt een hele andere programmering dan ooit voorgekomen is. Een van de aspecten is bijvoorbeeld dat programma's zonder pauze gaan. Je gaat gedoseerd de zaal in. Een ander aspect is dat ook vanuit deze afdeling kassa ervoor gezorgd is dat er nieuwe programma's zijn geschreven, ook in de ticketing systemen, ook online. Waar kun je overigens niet meer op stoel reserveren, maar je reserveert op rij en je wordt gedoseerd in de rij op afstand van je een medebezoeker geplaatst. Of als jij toevallig met familie komt, dan mag je wel naast elkaar zitten. Nou, in april kwam er helderheid, want toen was er opeens het besluit geen evenementen tot 1 september. Ja. Wij zaten eind augustus. Ja. Streep door het alternatief augustus. Ja. Dus vervolgens zijn we ons helemaal gaan focussen op december, tussen kerst en nieuwjaar. Dat wij door wilden had er ook mee te maken dat we niet alleen voorstellingen programmeren, zeg maar een bestaande voorstelling die voorbij komt, maar we produceren ook heel veel. En dat doen we in samenwerking met makers. Ja, precies. En ook daarin wilden wij zo lang mogelijk ook die makers mee aan de slag houden. Ja. Dus wij hadden heel erg zoiets, nou dan gaan we zo ver mogelijk in het jaar zitten. Dan kunnen die makers verder. Ja. We zijn meteen in overleg getreden met alle gezelschappen, waarvan gelukkig een substantieel deel beschikbaar was in december. Ja. Dus we hebben een deel van de programmering kunnen we overeind houden. En we zijn natuurlijk nu waanzinnig aan het stoeien. Hoe gaan we dat allemaal precies doen? De grootste puzzel hebben we nog eigenlijk met die dingen, laat ik zeggen. We zijn bezig met een heel spannend project, een co-productie. Dan vertel ik een nieuwtje tussen de Philharmonie Zuid en Le Plasticien Volant. Die we samen iets willen laten doen. Nou, daar is meteen het probleem. Een groot orkest, die 1,5 meter geldt weliswaar niet meer zozeer voor dansers en acteurs, maar wel voor muzikanten. En zeker voor zangers en blaasinstrumenten. Nou, daar liggen allemaal leuke ideeën. Eind augustus in onze normale periode komen we naar buiten met het programma voor december. Nu loopt er een hele leuke documentaire, vind ik zelf, bij L1 over 30 jaar Cultura Nova. En tijdens de oorspronkelijke periode gaat ook L1, laat ik zeggen, eerder opgenomen voorstellingen vertonen. Dus we zijn in ieder geval aanwezig in de zomer. Die week blijft toch levendig. Daar hopen we. Dat we toch een beetje bij de mensen kunnen blijven. En wij gaan volop door voor december. Eind augustus kunnen we een hoop meer vertellen wat we gaan doen. En we verheugen ons erop. De Nieuwe Noor wordt op dit moment verbouwd. Die krijgt een extra zaal erbij. Ook daar hebben we gelukkig hele goede samenwerking mee. En we zorgen ook dat de popmuziek in Zuid-Limburg natuurlijk dan de ruimte krijgt. En samen met hen doen we ook in die grote Limburgzaal, waar 1500 mensen normaal gesproken in kunnen, toch nog de popmuziek samen met hun handen en voeten krijgt. En niet alleen de popmuziek als zichzelf, maar ook die kunstenaar dus weer plek krijgt om zijn geluid te laten horen en zijn verhaal te kunnen vertellen. Hoe positief staat u in de wedstrijd op dit moment, dat de cultuursector er bovenop komt? Ik zie dat best wel zwaar in. Ik voel daarbij tegelijkertijd ook als wat grotere organisatie een grote verantwoordelijkheid. En die verantwoordelijkheid is ook nog groter geworden, want
Wij krijgen net als elke ondernemer in Nederland de NOW-subsidie. Dat kennen wij allemaal. En daar zijn we ongelooflijk blij mee. Daar hou je dus de going concern mee aan de gang. Maar daar hou je niet meer je business mee overeind. Daar hou je niet het theaterleven mee overeind. Nee. Daarbovenop hebben wij gelukkig nu van de minister een extra potje gekregen. Omdat ze ons, samen met Maastricht overigens, heeft verheven tot de vitaal cruciale podiumkunstinfrastructuur van Nederland. Er zijn een stuk of 20, 30 podia in Nederland die dat moeten doen. En daarmee hebben wij een ongelooflijk zware verantwoordelijkheid gekregen om ook al die kunstenaars om ons heen, al die andere theaters ook mee op sleeptouw te nemen waar dat mogelijk is. Het is natuurlijk een onmogelijkheid, maar wij hebben ervoor te zorgen dat de kunst vitaal blijft. We hebben er in ieder geval een bijdrage toe te leveren en de kunstenaars mogen ons daar ook op aanspreken. Ze doen dat gelukkig al, ze komen met goede ideeën en wij proberen dan ook dat ze daar nog een beetje brood mee op de plank krijgen. Dat is een nieuwe wedstrijd, moeten we opnieuw ook onszelf voor hercoderen. En we zijn heel blij dat en ons publiek, maar ook onze kunstenaars ons daarbij helpen. Veel succes de komende maanden.